We zijn op de locatie aangekomen. Dus ik ben heel benieuwd wat u te wachten zit. Blauwbaard. Blauwbaard, ja. Het redbaard, blauwbaard. Ja? Ik vind het wel tof, dit kleurbureau ook. Ja, En het is ook mooi samen. Goed zo jongen, Oosje, dat is hem. En hij moet hem zetten, goed zo. Samen had het. Topper. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En je ziet het al, ik ga iets blauws doen. Ja, het is de dag van de fotoshoot. Zaken weer juist hartstikke ziek. Dus ik dacht van, oh nee, een kind net terug in. Dus de hele nacht, de hele dag had er spuit. Hield hij bij mem zitten natuurlijk. En spuien. Maar vannacht had er nog een peker afwest. Van de morgen zeggen er aardig fit uit. Dus hier woer ik naar Squallen. Hier met de tolboer naar Squallen. Dus Jelke en Zaken die komen om tolboer. En ik en Ildaal. We doen eerst even een bakje koffie. En dan rieden we naar je auto voor de shoot. Dan ben wij er alvast. Even de klingen terug. Even zien hoe en wat. Ik kan Ildo nog maar net onder. Want ik denk die spuit alles onder of poepen. Dus dit ook op het laatste moment hoor. Want ja, mijn baby's dan weet je het. Want hij is een mooi in de klingen en dan is het voor het muizen. Dus die klaar ik er nog om. En ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Ik hoop dat Zaken nog wat fit blijft. Ik had hem beloofd dat hij na de shoot, dat er dan eventueel nog even naar de ijsbaan mee. Want ja, die is iepen. En daar wilde natuurlijk echt graag in. Dus ik hoop dat dat al heel lukt met mij. Want ja, dit beleven we helaas niet elke keer. Hè, dat we op het ijs kunnen en sneeuwen. Dus die baalde ik als een stekker, dat zie ik weer. Maar ik hoop dat het er weer is. Nou, we zijn op de locatie aangekomen. Dus ik ben heel benieuwd wat u te wachten zit. Ildo is lekker sliepen in die auto. Dus ik hoop dat hij nou weer sliepen blijft. Dan kunnen we ondertussen even naar de klinsje. Ik ga een dikke koffer in de kofferbak. Die heb ik nog net gepakt. Dus ik eerst Ildo even naar binnen scoren. Want anders hampel je hier aan weer op. Tot de sneeuw. En shit, we hebben wezen, matten. Zo ik zou wijzen, kan ik nog op een verkeerd plak weer. Het hobbelt je nogal. Ze sleept gewoon terug. Even zien. Hier is een ingang. Zo die wijze, matten. Ik denk het al. Net als meer is het dit. Nou, op zich jurkjes en rokken vind ik wel mooi. Alleen ik ga net zo vaak kleuren hoor. Dus ik moest er wel wat aan wennen, maar het stiert eigenlijk wel heel leuk. Dus wij gaan echt een set in het blauw dan en nog een setje echt in het zwart speaker. Wat ik gewoon altijd aan ga eigenlijk. Bij de cowboy boots. En dan naast een Ildo nog even in de klingen. Ik ga hier een heel mooi setje al lezen. Een blauw rokje. En ik een beetje dat blauw detail wat in. Een mooi blauw stripje van hier. En zie je dat ze dat het andere spuit of poept. En van Zaken nog een set. Dus die kun je lukken. Die hier net al uitzag. Spiekerbroek. En een mooie sweater. Nou ja, volgens mij wordt het wel leuk weer. Cool. Ildo vindt het echt mooi. Ja. Ook fijn. Lezen nog even aan. Stuk Ildo zijn in de klein stekken. Dus dat in de binnen naar beneden. Zo. Even kijken. Dat is ook mooi kleren hoor. Dit is mooi. Dat is ook kleren. Laat me get kappen. Oké, dankjewel. Dan moet hij wel helpen. Ja, wees help ik die.
Blauwbaard, ja. Het redbaard, blauwbaard. Ja? Er zit nog iets. Ik vind het wel tof, die kleur bij jou ook. Ja, het En ik vind het dus ook mooi samen. En broodje, is dat? Die gedaan nu, hè? Dus je moet even kijken of dat er niet is. Lekker joh, lekker broodje. Ja. Nou, jou komt de beurt. Het is echt vet vol stelling. Krijgt zien ding. Echt, ja? Onherkenbaar, zeg maar. Als er was in die zaak, dan is het wel leuk, hè? Ja. Komt helemaal goed, hè, jongen? Ja. Ja. Ik kom een beetje... Ja, toch? Ja. Het is hartstikke mooi. Kijk, hoor. Ik ben een beetje daarheen. Oh, doe eens daarheen. Dus is mijn mond er ook leven. Ja. Veel te lekker? Oké. Ja, hartstikke cool. Wat even hoor. En dat betekent dat het eerste was een sneaky. Ja. Moest de cameraman filmen. Nee. Ik moet gewoon kijken. Vind je het wel leuk? Wie onder? Ja, waarom op Friesland? Vind je het wel leuk dat we hier binnen? Ja, ja. En hoe dat met het? Echt heel mooi. Ja, is mij mooi? Dus mijn Ja. mooi Gooi je licht. hoofd naar achter als je wil. Ah, oké. En zou je je schouder iets willen laten Zeg zakken? maar, Iets omhoog. wie gaan vier? En laat je armen dus hangen. Best in. Ah, oké. Bestuur. Hey, en zou je dit zittend ook willen doen? Wat willen doen? Ja, zeker. Die willen alles, hè? Nee. Een rondje van de zaak, hè? Ja, zo. Mami. Hey. Lily, was ik op een vlagje? Lily, vlag. Heel schat ik een stukje, hè? Nou, dan hoor je als, maar dan hoor je Dan weet ik hier op een foto. op een bed of zo. Wat nog even naar? Nou, dat is gewoon niet onderhandelen. Ik heb het wel, hè? Dat drukte net hierheen, dus het is saai. Much later. Nou, de shoot en de filmpjes zitten erop. Ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. Hij wil een beetje wat zien op het schermpje natuurlijk. Maar ja, ik ben benieuwd hoe het echt wordt. Je hebt zelf het resultaat. Ik wil komen te zien op de socials en overal. Wat eerst op? Ja. Op hier en hier. Zullen we zien hoe het gaat? Kom maar zagen. Stappen. Voor de voet optillen, met voeten optillen. Ik weet het. Wat doe je daar? Ja, heel goed. Ja. Nou, doe maar, stappen. De eerste dag. Gaat heel goed, zag ik, Thomas. Dat is een beetje meer naar binnen te stappen, want de aanstel zit in de spagaat. Kijk, wat gaat het goed, jong. Oké. Dus mam zit nog om mij van me. Wat is met je schedel, hè? Die aan opstingen. Ja, doe maar. Zet mij hem samen op. Maar ik wil eigenlijk niet. Ik heb bij die oorlog zitten. Beetje naar de zijde doen zaken. Zo. Ja, goed zo. En naar achteren drukken. Zo naar achteren. Goed zo, jongen. Oosje, dat is hem. En naar boeten zetten. Goed zo. Samen had het. Topper. Oh nee, je mag onder toch? Ja. Maar, ome Jelke. Ome Jelke. Je moet onder toch? Eronder tro. Ja. Daar pas ik net onder tro. Nee, maar wie voor? Maar dan wat is dat? Denk erom en links bij de kant. Dat is wel een beetje waterig. Hoi, Hé, jongen. Ja, dat je mooi. Ja. Nou, zeg we hebben steuringen.
wat een dag weer dit. Je hoort de shoot aan. Nevens mij gaat er aardig goed. Zaken had hem heel goed houden. Hij hier zo nou toch een beetje pienebuuk, maar hij weer voor de rest volgens mij wel weer aardig de orde. En ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. Wat ze er van maatje en van maken gaan. En ja, ik ben nieuwsgierig. Ik ga een stukje zien van de eerste montages van de vlog. Van de eerste beelden die we zitten gaan. En daar ben ik heel tevreden door. Dus volgens mij mag dit helemaal leuk worden.